Rechter noemt Delano Geerman niets ontzien. Het heeft allemaal te maken met het hoge beroep tegen de mensen die zijn veroordeeld voor de moord op Peter R. de Vries. En een daarvan is de Arubaan Delano Geerman. De rechter had eerder een klemmend beroep gedaan op de 26-jarige man, omdat hij tot nu toe vooral heeft gezwegen. Hierdoor doemt een gitzwart beeld van u op. Hij noemde hem niets ontziend. En het beeld was ontstaan dat hij blij was dat hij de moord had gepleegd en dat het slachtoffer was overleden. Het is een gitzwart beeld, zo zegt de rechter, en dat zal weinig veranderen aan de straf die in eerste aanleg is opgelegd. Hij kreeg toen 28 jaar gevangenisstraf. Vanochtend heeft zijn advocaat gezegd dat de moordverdachte niet kan en durft te praten over de moord. Hij is bang dat als hij nu iets zegt, dat hij dan zelf ook slachtoffer wordt. Later wordt duidelijk of er in het hoger beroep andere straffen worden opgelegd dan de hoge straffen die in eerste aanleg zijn opgelegd. En later is